Goeie. Over een dikke week moeten we stemmen. Ja, dat mag, want we kunnen net weer een Tweede Kamer hebben die een afspiegeling is van maar 3/4 van de mensen. Stemmen. Maar dan komt het grote probleem. Op waar? Op dat idioot grote formulier staan er 27 partijen en die zijn alle jaar in de war. Ze had net hoe de inhoud, maar hoe het zinstanders en hoe haarzelf. Dat betekent dat de soort leur net meer stemmen willen en hoe krijg je die leur daar toch nog hinnen? Als wat nijs net doogt, dan maaien we waarom naar het verliezen. Jens maar mij weer waarom naar de tijd doet we hier nog 30 gemeenten hier. Dan wie er eigenlijk altijd wel iemand in een dorp die het wel in een rier zitten woe. En als hij dan christelijk wie of links, dat morgen je net. Die man of vrouw die vertegenwoordigt om eens de belangen van het dorp. We hadden zelfs ik wel op aanrekenen, maar kregen meer dan de helft van het dorpstemmen mee. Dat ken bij de Tweede Kamerverkiezingen net. Maar al wonder, nou zou het al kennen. Zoe. Want ze dienen nu uiteindelijk verkeerd. Ze en dat ben de FNP, die het voor het eerst landelijk meedoen zal onder de verkiezingen. Onder aanviering van Aantjelle Soeboer doen ze dat. Die wie al Kamerlid van de Omzichtpartij. Toen hij beneemd was, dan wouden ze weten, wat voor man ben je? Hij zei zo en zei, ik ben Aantjelle de Boer. Dat ken enkel een Fries. Kijk, als zoveel mensen in Friesland is hij liek wel stiegen benauwd dat de FNP het net redden zal. Nu weer, jongen maar tussen de 60.000 en de 100.000 stemmen, dan zit je er al in. En die krijgen makkelijk als je snel zijn hier in ik-vertegenwoordiger in Friesland. Zelfs de meest erfelijke christelijke stemmers zullen noorgaan. Maar waardoor die Soeboer, die zet je net op een poster dat hij Friesland vertegenwoordiger zal. Nee, hij is in een regioman. Hokker idioot betekent dat de Friesen het werk voor oren regio dwang zullen. Wat hè? Soeboer ging dan naar Grijs en Limburg om te zeggen dat hij derk wat voor haar dwang wil. Nou ja, als hij het opnemen wil voor de Grijzers, dan hoeven de Friesen net meer op hem te stemmen.